Waar ben jij op dit moment allemaal mee bezig? Nou, de nieuwe single We Gaan Los, die loopt heel lekker en die wordt veel gedraaid. En ik heb de nieuwe single is ook alweer opgenomen en die gaat heten, kan ik ook al vertellen, Ik zoek naar een meisje. En ik heb vorige week in de hittegolf, onder 28 graden, heb ik mijn nieuwe kerstsingle ingezongen. Ja, dat was echt leuk. Eerst op het terras met een cola met veel ijs. En toen heb ik zo'n kunstboompje, die heb ik gekocht en die heb ik aangestoken. En toen kreeg ik de kerstgedachte met 28 graden. Ja, dat was heel leuk. Maar dat ligt dus allemaal al op de plank. Ja, dat is allemaal al klaar zelfs. Ik moet nog een aantal stukken doen voor het nieuwe album. Wat ongeveer in januari à februari uit gaat komen. En ik kan ook wel vertellen, daar ga ik een aantal duetten op doen. Met een aantal artiesten. En daar ben ik enorm trots op. Dat die met mij gaan samenwerken. En ja, dat wordt een heel leuk album.